Goeiemorgen. Snijn. Het waait een beetje, dus ik weet net dat het lood wat goed is. Maar ja, de laatste tijd geen vlogs natuurlijk, hè, maar dat had te krijgen met uw nieuwe dingetje natuurlijk. Dus uw nieuw project. We zijn verhuizen en dat neemt even wat tijd in beslag. En ik heb natuurlijk geen internet. Ik wil een dingetje. Hè. Nou, komt vast weer een keer, want er staat nog heel wat spul op stapel, wat materiaal. Dus dat komt vast, maar hierbij hebben we uw plakje als geen uw nieuwe plakje. Nou, dat is het, hè. Daartussenin. Dus ja, daar had het een beetje met de kraaien verzeld. Nou, het is net oors. Ik ben kwart weer en dank dat je mooie trouw bleef. Dus ik had er zelfs nog een paar nieuwe abonnees bij gekregen. En als hij een vraag had, ik beantwoord ze eigenlijk al hier. Dus komt helemaal goed. Hey, laters.